De wijzigingen met betrekking tot de wet ter voorkoming en bestrijding van money laundering en terrorismefinanciering, WMTF, kunnen in januari 2024 verwacht worden, zei minister Kenneth Amoksi van Justitie en Politie gisteren in de Nationale Assemblée. De bewindsman zegt dat de regering meegaat om de WMTF apart te behandelen. Suriname is reeds beoordeeld door de Caribbean Financial Action Task Force. Dat is vorig jaar november, december gebeurd. Alle tekortkomingen zijn opgenomen in het landenrapport dat in januari is uitgekomen. Suriname dient binnen 3 jaren al de tekortkomingen weg te werken. In dit kader wordt november straks het eerste rapportagemoment. De bewindsman gaf verder aan dat de voorgestelde wijzigingen van de WMTF in overeenstemming zijn met de aanbevelingen van de Caribbean Financial Action Task Force. Ook zegt Amoksi dat de maatregelen binnen deze wet specifiek zijn in het kader van de bestrijding van money laundering en terrorismefinanciering. Gekozen is voor deze formulering, zodat de maatregelen bedoeld in artikel 54 niet worden uitgesloten. Verder wordt verwezen naar de artikelgewijze toelichting op artikel 489a, leden 8 en tot 10, waarbij het volgende is aangehaald. De bewindsman sprak tijdens de vergadering met als agendapunt de behandeling van de wijziging van het wetboek van strafrecht, wijziging van de wet ter voorkoming en bestrijding van money laundering en terrorismefinanciering en intrekking van de wet strafbaarstelling money laundering.